Deze week sta je veel bij de Vierdaagse feesten. Ja, voor jou een thuiswedstrijd. Dat klopt, ja. Ja, dat hebben we gezien. Ja, dan komen de mensen, die komen vanzelf al hier naartoe. En dan is het gewoon mooi om te zien natuurlijk. En vooral zoals vandaag, het zonnetje schijnt. En dan komen ze overal uit alle holen en gaten van Nijmegen. Komen ze toch wel eventjes kijken van ronde, we zijn er vandaag. Vorig jaar heb ik hier ook verschillende optredens gehad. En het is niks moois als op de Vierdaagse feesten om in je eigen stad te staan gewoon. Want ja, hier kennen ze mij en dat is gewoon heerlijk. Maar moet je eigenlijk dat niet meelopen als Nijmegenaar? Had eigenlijk gemoeten. Nee, maar mijn zoon doet het voor mij. Die gaat dit jaar meelopen. Ja, pa zat zeker bij de finish. Ja, ik moet s'avonds, vrijdag moet ik dan nog optreden. En gewoon op donderdagmiddag. Maar dan heb ik hem al, want dan zie ik hem binnenkomen op de veteran hier in Nijmegen. Waar alle lopers binnenkomen. En vrijdag sta ik zeker met een flink cadeau voor hem om hem aan te moedigen. Ja. Heb je hem ooit zelf gelopen? Nee. Ik moet dat heel eerlijk bekennen. Ik ben niet zo'n loper. Sinds dat de auto uitgevonden, toen het wiel uitgevonden werd, dacht ik bij mijn eigen jongens, halleluja, het is toch, we hoeven niet meer te lopen. Dat is gewoon zo, nee, ik heb hem nog nooit gelopen. Dus ja, de nieuwe single van Ron de Ridder zou wellicht over het wiel kunnen gaan. Misschien, laten we dus eind van het jaar gaan we het weer proberen, dus misschien zal ik het wiel opnieuw uitgevonden, ik weet het niet, ik hoop het.